In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u er weer bent. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. Na de reclame gaan we wat dieper in over de grote schoonmaakactie van afgelopen weekend. Maar we beginnen nu met het belangrijkste nieuws van vandaag. Raad van Advies bezorgd over situatie. De Raad van Advies heeft laten weten in een terugblik bezorgd te zijn over de huidige ontwikkelingen op Curaçao. Tussen 2018 en 2021 vertrokken meer dan 10.000 mensen van het eiland en dat heeft allemaal te maken met de slechte economische situatie. Zoals u weet is dat aantal niet verminderd en lijkt de exodus vanuit Curaçao alleen maar toe te nemen. Armoede neemt toe. De situatie voor veel mensen is lastiger en dat leidt ertoe dat veel mensen weggaan. Op den duur heeft het natuurlijk kwalijke gevolgen voor het land als er minder mensen zijn. Maar ook de economische ontwikkeling baart zorgen, aldus de Raad van Advies. Saleh moet afstand doen van titel. Het is dit weekend heel veel gegaan over Jaime Saleh, de voormalige gouverneur. En hij is commissaris bij ENIA voor lange tijd. In totaal heeft hij daar bijna 3 miljoen gulden voor gekregen. Volgens de Centrale Bank van Curaçao is 2,4 miljoen eigenlijk excessief. Dus het resterende bedrag had hij, zoals alle andere commissarissen, kunnen krijgen. Maar hij lijkt bijna afgekocht met een miljoenenbedrag. En de regering van Curaçao vraagt hem nu vrijwillig afstand te doen van de titel minister van Staat. En ook niet deze week in Nederland zich te beroepen tijdens de Prinsjesdagweek bij een conferentie waarvoor hij is uitgenodigd als Curaçao's minister van Staat. Liefst wil de regering dat hij zelf afstand neemt van de titel. Zo niet, dan zal de regering de titel afnemen. Opnieuw doden door brand in huis. We hebben hier op Curaçao in de afgelopen periode veel branden in huis gezien, waarbij mensen zijn komen te overlijden. Afgelopen weekend vond het ook weer plaats in Caya Cerro Grande. Dat is een 35-jarige man, Jason Wedevoort, omgekomen nadat er brand ontstond in zijn huis. En de extra meldt vandaag dat die brand waarschijnlijk is ontstaan door kortsluiting in een ventilator. Of dat weer te maken heeft met de grote hitte en dat de ventilatoren daardoor meer moeten blazen, dat is niet duidelijk, maar het is wel een schrikbarende en treurige ontwikkeling. Politie treft wapens in auto, ook een treurige zaak. De politie heeft afgelopen weekend een achtervolging ingezet bij een auto waarbij de mensen zich verdacht gedroegen. De achtervolging werd ingezet bij een pompstation in Bottelier en leidde uiteindelijk tot de Pletterijweg. De 4 mannen in de auto zijn aangehouden. Het gaat om een 35-jarige man die geboren is in de Dominicaanse Republiek. Een Curaçaoenaar van 21 en 2 Nederlanders, een 25-jarige man en een 13-jarige jongen. In de auto werd een automatisch wapen aangetroffen met veel kogels en een speelgoedwapen. Naar aanleiding van de arrestatie zijn er ook 4 huiszoekingen verricht in Cerro Fortuna. Daar zijn onder meer kogels aangetroffen en 2 plakken hash. Scholen voorlopig vroeger dicht. Vanmiddag om 2:30 is er een persconferentie van de overheid over de hitte op de scholen. De Extra wist dit weekend al te melden dat een van de maatregelen die zal worden genomen is dat de scholen de komende 2 weken vroeger dicht gaan. Het is dus zeg maar een soort tropenrooster, omdat het erg warm zal worden. En dit zorgt weer voor ondoenlijke situaties in de klaslokalen. Dus volgens de overheid moet er nu eenmaal eerder naar huis worden gegaan, omdat rond het middaguur het niet doenlijk is om les te geven, zowel voor de docenten als de leerlingen. De meeste scholen op Curaçao, zoals u weet, hebben geen airco. Aandacht voor de zaak Rombly. Er is al langer aandacht gevraagd voor een zaak waarbij Vernon Rombly in 2016 is veroordeeld tot 15 jaar gevangenisstraf wegens moord die gepleegd zou zijn op een Chinese winkeleigenaar eind 2014. Rombly zelf ontkent. Er is een heel team van de advocaten Knoops en Hamburger die voor hem strijdt. En nu zal op 3 oktober het verzoek tot herziening worden behandeld. Volgens het verdedigingsteam kan dit ertoe leiden dat uiteindelijk de rechter tot de conclusie komt dat er sprake is van een gerechtelijke dwaling, omdat Rombly het niet gedaan heeft, maar wel vastzit.
En dan is er meer dan 232.000 kilo afval verzameld. Dat gebeurde afgelopen zaterdag. Meer dan 2000 vrijwilligers tijdens de World Clean-up Day op Curaçao hebben onder leiding van Fondation Clean-up Curaçao vuil verzameld, weggebracht, zowel bovengronds, ondergronds. Een enorme hoeveelheid troep is verzameld. En dat is natuurlijk mooi, maar er moet wel wat worden gedaan om te zorgen dat dit niet zich blijft herhalen natuurlijk. Hoe dat precies gaat, dat bespreken we dadelijk met Charo Bikker van Curaçao Clean Up. En dat doen we na de reclame. Di conta si tanto pregunta den censo 23, e lista di pregunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitante nan, nos barrio nan e nos país. CBS ta pidi boa cooperação, umbia cada 10 anos. Nós ta apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta nan di censo 23 de maneira abrir. E processo ta relativamente fácil se boa cooperar. Nos encuestador nan ta bom de trein e ta honra boa privacidade. Ta suma dato di tur família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tabay tocante habitante nan di casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar saco censo 23 tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que ta cooperar. Abo também? Panosa com nos ta. Het zou zomaar kunnen dat het binnenkort lastiger wordt om bananen, zowel bakbananen als gewone bananen, te kopen hier op Curaçao. En het heeft er allemaal mee te maken dat de Dominicaanse Republiek vanaf vandaag een exportstop heeft ingesteld. Dat betekent dat voor de komende 30 dagen er geen bananen uit de Dominicaanse Republiek geëxporteerd zullen worden. En dat heeft minister Joel Santos Echevarria bekendgemaakt. Dat deed hij na een buitengewone zitting van de Nationale Raad voor Voedsel- en Voedingssoevereiniteit en Veiligheid. De maatregel maakt deel uit van een bredere strategie. De Dominicaanse Republiek heeft de Nationale Ontwikkelingsstrategie 2013 aangenomen. En daarin staat onder meer dat productiviteit en het concurrentievermogen moeten worden gewaarborgd en ook de duurzaamheid van de landbouwsector. De tijdelijke stopzetting van de export kan gevolgen hebben voor de bananenmarkt in de Caribische regio en dus ook voor Curaçao, maar het is nog onbekend op welke manier dit de beschikbaarheid en de prijs van bananen op Curaçao zal beïnvloeden. We houden het voor u in de gaten. Dan gaan we naar Fondation Curaçao Clean Up. Afgelopen zaterdag, ik zei het net al, 232.000 kilo afval verzameld. Een enorme operatie met meer dan 2000 vrijwilligers. En we vroegen in eerste instantie aan Charo Bikker namens de Fondation hoe het ging. Voorbereidingen is het goed gegaan en met de uitvoering zeker ook. We hebben goede samenwerking gekregen van bedrijven. En zeker niet te praten over de vrijwilligers die ondanks de hitte toch 's morgens vroeg afgelopen zaterdag hun huis is uitgegaan met veel water en zonnecrème om ons toch te helpen voor een doel dat ons allemaal aangaat. Een doel dat ons allemaal aangaat, inderdaad. Hoeveel vrijwilligers hebben meegedaan? Weet je, samen met de chauffeurs en iedereen die zijn komen helpen, ongeveer 2000. Er zijn een aantal duizend zoveel hebben geregistreerd, maar er zijn ook een aantal die niet geregistreerd hebben. En natuurlijk alle chauffeurs die op en neer rijden, de runners en mensen die meehelpen om bijchauffeurs en helpers om het vuil op te halen, in de bakken te zetten en op de trucks te zetten. Dus allemaal bij elkaar, best wel 2000 mensen. Ja, veel mensen, veel werk. Wat gebeurt er nu met het vuilnis trouwens? Wat zeg jij? Wat gebeurt er nu met het vuilnis, met het opgehaalde vuil? Die gaat direct naar landfill. Okay. Celicor heeft ons heel goed hierbij ook geholpen. Landfill is open gebleven de hele dag zaterdag. En zondag ook. En ja, natuurlijk vandaag ook. Ja. Dus het vuil wordt we hebben bakken gezet over het hele eiland waar we konden. Er is een record hoeveelheid afval opgehaald. Daaronder meer dan normaal, koelkasten, sofa's, dergelijke. Dat hebben mensen allemaal weggegooid, matrassen.
Maar sowieso is het aantal zwerfvuil meegerekend er een grote hoeveelheid vuil opgehaald. Dat is zorgwekkend. En we spraken erover met Charo Bikker. Ja, het is meer. Curaçao is 1000 kilo lichter geworden. Ja. Maar het is inderdaad wel meer vuil. Dus dat moet wel een signaal voor ons zijn. Dat we door moeten blijven gaan. Door blijven gaan en ook met voorlichting erover. En er is ook veel onder water binnengehaald. Hè? Hoe is dat gegaan? Ja, we hadden een record van duikers dit jaar. 191 duikers hebben op 10 verschillende plaatsen op Curaçao zijn ze onder water vuil gaan ophalen. En ze hebben in totaal ongeveer 1774 kilo van vuil opgehaald. Waarvan 88 kilo aan vislijnen is. Dus dat is ook veel. Ja. Want je weet, vislijnen zijn ook gevaarlijk voor de vissen en de schildpadden en allerlei andere dieren die in de zee leven. Dus we zijn echt blij dat we niet alleen aan land, maar ook in de zee bezig zijn met de schoonmaak. En wat moet er nu gebeuren? Wat er nu moet gebeuren is dat we door moeten blijven gaan met een bewustmaking. Wij gaan nu bewustmaking om het eiland schoon te houden. Bijvoorbeeld door niet vuil of je troep uit je auto te zwaaien. Om de zwerfvuil groter te maken hier. Maar ook niet meer dumpen. Je moet doorgaan om de mensen op te voeden. Maar wat wij ook binnenkort gaan opzetten is een recyclecenter daar bij Bombini Supermarket. Wij zijn bezig met de buurtcentra. En we zijn een pilotproject begonnen bij buurtcentrum Brievengat. Om meer met 2 recyclebakken. Dus om de mensen bewuster te maken van recyclen. Want dat zal zeker helpen met al het vuil op het eiland. Dus, en ook een e-learn programma, is een online programma voor de jeugd, dus tieners, om hun te leren wat vuil is en wat je allemaal kan doen met plastic en recycling. Dus je moet blijven opvoeden. Ze roemden tenslotte nog de samenwerking tussen de pers, waaronder Extra en Curaçao Cleanup, want samen moeten we de bevolking op de hoogte brengen. Dat ze hun vuil niet zomaar op de grond moeten gooien en uit het autoraampje moeten gooien. Maar moeten denken aan het normaal weggooien van vuil. Dus niet zomaar op straat gooien. Maar ook aan recyclen. We zullen daar ook de komende periode aandacht aan blijven besteden. Nou, dit was het belangrijkste nieuws. Dit was Extra Journaal. Kijkt u ons via Facebook, druk dan op volgen. Kijkt u ons via YouTube, druk dan op abonneren. En wij zijn er morgen weer. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.